Op 4 mei werden in Venray zij die gevallen zijn voor vrede en vrijheid herdacht. In het Stadspark werd hier onder grote belangstelling en met medewerking van Harmonie Sint-Oda uit Merselo bij stilgestaan. Voordat de kransleggingen door diverse personen en instanties, waaronder burgemeester Hans Gillissen en de voorzitter van het Oranje Comité plaatsvonden, werd er 2 minuten stilte in acht genomen. Niet alleen ouderen waren hierbij aanwezig, maar er waren ook veel jongeren op het herdenkingsmoment afgekomen. Een van hen was een Deense die met haar Venrayse vriendin de herdenking bezocht. Ik wilde dit zien en zien wat dit voor mij is en wat jullie doen en zo. Dat doen ze in Denemarken niet? Nee, dat doen ze niet. Nee. Ze heeft geen dodenherinnering. En hoe ervaar jij dat? Ik vind het heel erg bijzonder om mee te maken. Ik vind het denk ik bijzonder de manier waarop ze het doen en dat ze ook kransen leggen en hoe plechtig het is, dat is gewoon bijzonder. Vind je het ook belangrijk dat het gebeurt? Ja, ik vind het best wel belangrijk, want ik denk dat het belangrijk is om de doden te herdenken. Ik vind het wel goed om de doden te herinneren wat gebeurde in de Tweede Wereldoorlog en ook in andere oorlogen en ook te herinneren wat gebeurde en zo. Dat oorlog en vrede kort bij elkaar liggen blijkt uit het feit dat een dag later, op 5 mei, door Run for Hild een bevrijdingsloop werd georganiseerd. Ze werden met een muzikaal défilé binnengehaald in het centrum van Venray. Nou, dat is eigenlijk begonnen vanuit Run for Hild. Zeker met de leden en het trainersgilde wat we zeg maar hebben, gaan wij een paar keer per jaar een hardloopactiviteit, evenement inzetten waarin we proberen een maatschappelijk onderwerp aan te tikken, zeg maar, omdat wij belangrijk vinden dat we buiten het feit dat wij gezond hardlopen, dat wij ook zeker wel oog willen houden en willen hebben voor alles wat zich maar daar rondomheen zich afspeelt. Deze loop, waar 110 deelnemers aan meededen, voerde hen over 60 kilometer langs de oorlogsmonumenten in de gemeente. We zijn hier vanochtend om 6:30 bij elkaar gekomen. De militaire voertuigen zijn gekomen en om 7 uur heeft Wim het startfluitje laten gaan. En zijn we vertrokken in teams. Teams hadden zich opgedeeld in lopers en fietsers, zodat we een beetje konden afwisselen. De achterliggende gedachte was natuurlijk alle oorlogsmonumenten een gedenkwaardige route te maken, zeg maar, door al die oorlogsmonumenten te bezoeken. En ik denk dat we er met z'n allen een hele mooie tocht van gemaakt hebben. Het hoofdaccent voor deze dag was dat wij bij de oorlogsmonumenten in de verschillende dorpen vooral aandacht hebben willen vragen aan de slachtoffers en de helden uit de Tweede Wereldoorlog. Het meest indrukwekkende vind ik toch wel IJsselstein. Dat enorme kerkhof
Dat er zoveel witte kruisjes staan. Dat maakt je wel even stil. Als je dan even beseft van wat daar gebeurd is. Dat is eigenlijk wat me het meeste bijgebleven is. En ik kan niet anders zeggen dan dat we met onze hele club een geweldige tocht hebben gehad. Heel sociaal, mooi weer, goede sportiviteit. Ja, het klopte allemaal van begin tot eind. Aan het eind van de dag liet de jeugd de ballonnen in vrijheid heen gaan.